Zoekepje ben ik geboren. Een zoekepje zo wie ik leef. De muziek is opgelost. We blazen dus even die keilen doorsmeren. Ja, even die keilen doorsmeren. Kom maar. Dan moet ik nog een keer met sturen. En Fleur. Geen dit. Geen dit. Dit is geen pokerface. Ik ga wat knudel met de Ahmed. Ja, doe nog alleen Ahmed op aan hem. Jongens, we doen even hier in de straat, zoeken weg. Hier in de straat, dan gaan we terug met MSC. Ja. Mafkees. Mafkees. Doe mensen goed plat. Ja, dat klopt. Ja,